Hey Fred, ouwe Rukbunker. Van harte gefeliciteerd met mijn verjaardag, jongen. We zijn er weliswaar vandaag niet bij. Gaan we heel snel wel inhalen met heel veel bier. Misschien een whiskytje erbij, of een nootje, of een pindatje, of iets dergelijks. Maar we gaan het er ook voor heel snel inhalen. Ik proost op je, jongen. Vele jaren nog. Hey Fred, met de hele corona gebeuren is maar een saaie bedoeling zo. We willen toch nog even proosten op jouw verjaardag, jongen. Gezondheid, geniet ervan. Hey Fred, lang zal die leven, lang zal die leven. Hiep, hiep. Hoera. Gefeliciteerd, jongen. En maak er een mooie dag van, ondanks alles. En pak er een biertje op. De groeten. Hoi, hoi. Gefeliciteerd, Fred! Gefeliciteerd, Fred! Hey Fred, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Ja, we kunnen er geen van allebei zijn. Dat is natuurlijk jammer. Maar dat pilsje en die bitterballen, die hou ik nog wel te goed, hè? Toch, heel veel plezier. Groetjes. Hallo. Ik wens je alles goede zum Geburtstag. Ik heb nog wat? Een kerstje? Singen tue ik niet, dat tue ik dan niet aan. Voor dich een kerstje. In Gedanken auspusten und was wünschen. Dann habe ich noch was Schönes. Das schenke ich dir, wenn die Grenzen nochmal offen sind. So, mein Guter. Alles Liebe zum Geburtstag. Feier trotzdem ein bisschen. Gib dir Geburtstagskussi auf dein Foto. Hm? Alles Gute. Tschüss. Hi Fred. Van harte gefeliciteerd met je verjaardag. En nog heel, heel veel gezonde jaren. Heel vervelend nu, maar volgend jaar doen we het gewoon dubbel en dwars over. Toch een fijne dag. Proficiat jongen met je verjaardag en een leuke, gezellige dag. Oh nee, dat kan dit jaar niet doorgaan. Volgend jaar doen we het over. Oké. Okay. Groetjes. Lang zal ze leven, lang zal hij leven. Lang zal hij leven in de gloria, in de gloria. In de gloria. Hiep de piep, hoera. Hiep de piep, hoera. Gefeliciteerd Fred met je verjaardag. Dikke kus van Fem. Tanta guriate, tanta guriate, tanta guria Fred, tanta guriate. Proost. Proost en een hele fijne dag Fred. Van harte gefeliciteerd. Ciao. Ciao. Hoi Fred, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Helaas moeten we nu op afstand een biertje drinken. Maar als we over een tijdje weer kunnen, dan zullen we de schade inhalen. Zorg goed voor jezelf en je familie, je ouders. En tot betere tijden. Groeten. Hey Fred, jongen, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Ik loop hier even in de bossen. Om even te kijken hoe het allemaal gaat, wat erbij staat. Het is een keer wel anders je verjaardag vieren zo zonder ons, zonder bier. Tenminste, ik neem aan dat jij wel bier drinkt, maar iets minder. Hey, nou, ik heb hier een beeld van je neergezet. Ik hoop je snel weer te zien. Doe het rustig aan. Geniet ervan. Hey Fred, alvast gefeliciteerd met je verjaardag. En binnenkort pakken we een biertje, maar nu pakken we een lekker wijntje. Proost. Proost jongen, en gefeliciteerd. Hey Fred. Bij deze, van harte gefeliciteerd hè, met je verjaardag. Ondanks dat de coronacrisis hè, het feestje verziekt, hè, wil ik je vast een beetje aan ja, herinneren hoe dat het ook kan hè, dadelijk, als je weer beter bent, hè, door een barbecue bierfeestje te organiseren. Nou, ja, je ziet het hè, we houden het er goed. Alvast proost en ik zal hem voor je bewaren. Ja? Toch nog een fijne dag gewenst en fijne verjaardag. Op je gezondheid. Groetjes. Fred, van harte gefeliciteerd met je verjaardag, jongen. Proost. Lang zal die leven, lang
Lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep de piep, hoera! Hiep de piep, hoera! Fred, gefeliciteerd met je verjaardag! Doei! Doei! Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hippiedepiep, hoera! Hippiedepiep, hoera! Hippiedepiep, hoera! Van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep de piep, hiep, hiep, hoera! Hiep de piep, hoera! Hiep de piep, hoera! Fred, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Doei! Hoi Fred, hier een filmpje voor je verjaardag. Ja, vandaag is maandag, het is nog één nacht geslapen en dan ben je jarig. Dan ben je weer een jaartje ouder en wijzer. Op het verzoek van jouw lieftallige zus, Helene, stuur een leuk filmpje in om jou te feliciteren. Helaas kunnen we er niet bij zijn, kunnen we niet even gezellig een potje bier drinken. Dus dat doen we maar met een videoboodschap. Ik heb daarvoor wat spulletjes bij elkaar gezocht. Die zitten hierin. Het gaat allemaal over jou. Even kijken. Oh ja, de eerste kan je al zien, hè? Het shirt. Feestje Erp. Boeren. Uiteraard, ja, je bent de vervent volleyballer. Helaas dit jaar weinig volleybal voor jou. Maar je bent er altijd bij. En dat kunnen we gigantisch waarderen. Complimenten daarvoor. Ja, niet alleen volleyballen. Ook fietsen. Oh, oh, daar gaan we bijna. Mountainbiken. Ik heb geen flauw idee meer welke kleur jouw fiets heeft of jouw outfit. Want we hebben jou al zo lang niet meer gezien met het mountainbiken. Nou, dan gaan we nog even verder in de tas zoeken. Nou, één ding waar je heel goed in bent is de taxidiensten. Ik heb even een mooi plaatje, een mooi sentiment. De Berlingo. Jongen, wat zit die auto lekker. En altijd keurig op tijd. Sinds jij erbij bent, zijn we altijd heel mooi vroeg in Geemert op tijd aanwezig bij de volleybalwedstrijd. Om ons te concentreren op de wedstrijd. En wat is volleybal zonder gezelligheid? Daarvoor een doosje vette hap. Hier een doos kroketten. Smaakt altijd goed bij een pilsje. En wat is Fred nog meer? Daar zien we ook niet zoveel van. Ja, op Facebook zien we de plaatjes. Hey, een dikke vette motor. Lekker scheuren met die bak. Met je vrienden. En een paar weken per jaar op vakantie. En als afsluiting, nou, dat is symbolisch voor Fred. Ik heb ze al koud staan voor je, dus zodra het kan, Fred, dan vatten we er een. Speciaal uit Kroatië geïmporteerd op je gezondheid. De gezondheid van iedereen en een leuke verjaardag. Hey, tot gauw! Hey Fred, goedenavond jongen. Van harte gefeliciteerd met jouw 47ste verjaardag. Je moet nou een evacuatie leven vanwege het coronavirus, maar neem het niet weg. Dat we toch jou op deze ludieke manier willen feliciteren. En later komen die pilsjes en die frikadellen wel op de woensdagavond bij ons volleyballen. Nou, voor jou speciaal, eens en voor altijd. Lang zal de leven, lang zal de leven, lang zal de leven in de gloria, in de gloria. In de gloria. Hiep de piep, hoera! En Fred, deze is voor jou jongen op de 47, die zal ik thuis opdrinken en we houden er eentje van op de goed. Houdoe en dan een fijne dag. Doei! Hey Fred, hier vanuit een ontzettend trieste lege kroeg. Van harte gefeliciteerd met jouw verjaardag. Er staan hier een hoop biertjes klaar om om opgedronken te worden als jij weer een keer de kroeg in mag. Helaas kun je nou niet vieren met de vrienden en familie. Dus eerst volgende keer als we weer open mogen, dan zijn de eerste paar biertjes en lekker potje bitterballen zijn bij mij. Ondanks alles dan toch nog een
fijne verjaardag en hopelijk tot gauw. Groetjes, hoi hoi. Jongens, hallo, hallo. Van harte gefeliciteerd met je verjaardag, lieve broer. En hier zijn de proosjes. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd, jongen. Gefeliciteerd. Ik weet tikken. Ping. Nou, toch een fijne dag. En ja, vanuit Erp van harte gefeliciteerd. En tot de volgende keer. Pak weer een echt pilsje op. Groetjes. Ja? Hallo, Fred. Proficiat met je verjaardag. Een gezellige dag, hoop ik. Ah, kerel. Oude rakker. Bij deze gefeliciteerd met je verjaardag, gozer. En dan nog lang op PSV mogen gaan. Althans, jij alleen. Ik ga af en toe een keer mee. Als jullie in een nood zitten of te veel willen zuipen. Hey, veel plezier. En tot ziens. Groetjes, je vader.